Titus Vocht, Eelke Krol en Jochem van der Woude beklommen de Kilimanjaro om geld in te zamelen voor Alzheimer. Op een symposium in de Bonifatiuskapel in Dokkum zeggen ze waarom op haar reis. Ja, het was een geweldig avontuur. Het is een levensles geweest voor ons. Gestart vanuit de campagne van mijn moeder, Ik ben Wil. En we hadden gezegd, opgeven is geen optie. En naar de top toe. En uiteindelijk hebben we de top gehaald voor Alzheimer. One team! One team! Eigenlijk maar één woord, fantastisch. Ongekend natuurlijk, hè? Als je 1,5 jaar naartoe werkt en dat je dan uiteindelijk daar op de top van de Kilimanjaro staat met die andere 2 toppers mee, ja, dat is fantastisch. Het wie wel zwier voor de man, vooral mentaal. Maar ze hebben ook een soort mooie momenten meemaken. Ja, vooral de mensen en het hele sfeertje. Ik vind het leuk. Ik mag graag in het buitenland zijn en vooral kennis maken met de cultuur en de mensen. En dat was echt vond ik een fantastische ervaring. Zelfs met de afdaling heb ik nog de Hakuna Matata, Kilimanjaro song meegezongen. Dansen gingen we de berg af, wij spreken. Ja, dat is fantastisch om dat mee te maken. En iedereen die gaat, gefeliciteerd. En dat is gewoon heel fantastisch hoe de mensen om dat mee te maken. Die warmte en van die mensen daar. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Nou ja, de reis is natuurlijk fantastisch geweest. Wat ik zelf het bijzondere vond is natuurlijk de top die we hebben gehaald. Maar met name het voortraject waar wij een brief in kregen van het slechte weersomstandigheden. Sneeuw en harde wind. En we gingen naar de top toe, naar 6000 meter. En uiteindelijk duizenden sterren, geen harde wind, geen sneeuw en 1 vallende ster. De actie is net van Eerdwest, want er is €57.620 ophalen. Bijeengebracht door allemaal ambassadeurs hier uit de lokale regio, zijn fantastisch blij mee. En ook dat we dat geld kunnen gaan gebruiken voor lokale projecten voor Alzheimer. Ja, bizar. Ik had niet verwacht dat het zoveel zou zijn. Ik wist het bedrag ook nog niet totdat ik het vandaag te zien kreeg. Ja, fantastisch toch. Meer dan 1,5 ton. Ja, ongekend. Van nou binnen de man aan het nijgeneertje van hun avontuur. Maar stiekem wordt er al een beetje nagedacht door een volgende actie. Er zal ongetwijfeld weer wat gaan komen. Wat weten we nog niet, maar ongetwijfeld over een jaar, 2 jaar komt er ongetwijfeld weer wat. Ja, zeker. Ik zei vanavond ook al, ik had voorgesteld, kunnen we niet de Mont Blanc doen, gewoon voor de lol. Nou, dat vonden de heren te laag. Dus ja, het zal niet een berg worden, dat zal vast wel iets anders worden, iets anders origineels. Maar daar komen we wel op terug.